vieren kerst en dat is om te kunnen zien of te ervaren. Dan untuk mengingat En te gedenken betapa besar kesetiaan Tuhan di dalam setiap kehidupan hoe kita. groot de trouw van God is voor onze leven. Itulah sebabnya tema hari Natal Goedenavond allemaal. We zijn dankbaar dat we weer hier op deze avond samen kunnen zijn. Het is de laatste avond van dit jaar 2024. En we zijn God dankbaar dat Hij alle dagen met ons is geweest. En we danken Hem nog meer om het feit dat we mogen weten dat Hij samen met ons het nieuwe jaar in zal gaan. Daarom wil ik u uitnodigen om met ons deze avond Hem te aanbidden en Hem de lofprijs te geven. Laten we onze ogen sluiten, laten we Hem aanroepen en laten we onszelf geven deze avond. Vader in de hemelen, wij danken u, Vader. U bent een geweldige God, Vader. U bent een God van trouw. U bent een God van waarheid. U bent een God van liefde. In u is alles. Vader, geen dag van dit jaar heeft u ons alleen gelaten. U bent werkelijk Emmanuel. U bent voor ons, u bent achter ons. U bent om ons heen. En wij danken u, Vader. Wij danken u, Vader, voor alle momenten die we hebben mogen meemaken. Leuke dingen, misschien minder leuke dingen. Maar in alles putten wij uw kracht, uw vreugde, uw blijheid, Vader. Vader, wij danken u, Vader. Wij zullen vol vreugde en met dankzegging dit jaar afsluiten. En samen met u het nieuwe jaar inwandelen. Weten dat het niet makkelijk zal zijn. Maar u belooft ons in uw woord dat u er weer bij zal zijn. Vader, wij danken u daarvoor. Wij willen deze dienst openen deze avond. Van begin, midden tot eind leggen we alles in uw handen. In Jezus' naam. Halleluja. Amen. Haleluya. Terima kasih Tuhan Dank u, Heer, buat hari ini, voor deze dag. di penghujung tahun ini. Aan het eind van het jaar. Kebaikan-Mu nyata dalam kehidupan kami, Bapa. Uw goedheid die getoond is in ons levens. Kasih setia-Mu tak henti-hentinya kami rasakan. Uw trouwheid hebben we continu mogen voelen. Terima kasih Tuhan. Dank u, Heer. Ku naikkan syukur padamu, We Yesus. willen uw dankzegging tot u brengen, Heer. Naikkan syukur padamu, Yesus. Ku sembah sujud kepadamu, Tuhan. Di hadapan takhta kemuliaan-Mu, ku tinggikan, ku agungkan selamanya. Haleluya. Kami naikkan syukur padamu, Yesus. Syukur padamu, Yesus. Ku sembah sujud kepadamu, Tuhan. Di hadapan takhta
bagi Tuhan We willen kita. juichen Haleluya. voor onze Heer. Halleluja. Sampai selama-lamanya Tuhan Tot in kita, eeuwigheid. Yesus Kristus tidak pernah berubah. Zal onze Heer Amen. hetzelfde zijn. Hij zal nooit veranderen. Amen. Dia baik, sungguh amat Hij baik. is goed. Hij is geweldig goed. Haleluya. Prijs de Heer. Tiada berkesudahan kasih setiamu Tuhan. Amin. Mari kita mau bertepuk tangan bagi Tuhan. Nyanyi bersama-sama. Amin. Tiada berkesudahan kasih setiamu Tuhan. Selalu baru rahmat-Mu bagiku. Glory, haleluya. Hari berganti hari, tetap kulihat kasih-Mu, tak pernah berakhir di hidupku. Tiada berkesudahan kasih setiamu Tuhan. Amin. Glory, haleluya. Hari berganti hari, hari berganti hari, tetap kulihat kasih-Mu, tak pernah berakhir di hidupku. Katakan Tuhan kita baik, Tuhan Yesus baik, sungguh amat baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik, amin. Sungguh amat baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik. Amin. Tiada berkesudahan kasih setiamu Tuhan. Selalu baru rahmat-Mu bagiku. Hari berganti hari, tetap kulihat kasih-Mu, tak pernah berakhir di hidupku. Katakan sama-sama, Tuhan Yesus baik, sungguh amat baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, Tuhan Yesus baik, amin. Sungguh amat baik, untuk selama-lamanya. Tuhan Yesus baik, dari selama-lamanya, untuk selamanya, untuk sampai selamanya, sampai selama-lamanya. Tuhan Yesus baik. Berikan tepuk tangan bagi Tuhan kita. Laten we de Heer Halleluja. vergeven. Halleluja. Puji Tuhan. Prijs de Heer. Kita akan masuk dalam firman Tuhan. We willen nu overgaan naar Gods woord. Memasuki tahun yang baru. We willen het nieuwe jaar ingaan. Kita mau dengarkan pesan Tuhan buat kita En we semua. willen het boodschap wat de Heer voor ons heeft ontvangen. Kita percaya tahun ini Tuhan setia dalam kehidupan kita. Wij geloven dat ook in dit jaar u getrouw zult zijn voor ons allen. Memasuki tahun yang baru, Dia tetap setia. Ook als we het nieuwe jaar ingaan, zal Hij getrouw zijn. Haleluya. Prijs de Heer. Halleluja. Dank u, Jezus. Duizend generatie knielen in aanbidding. Het lied van alle eeuwen zingen zij. Zij die al geloofden of nog geloven gaan. Ze zingen voor het lam in eeuwigheid. Uw naam is de hoogste, uw naam is de grootste, uw naam staat altijd bovenaan. Alle tronen en krachten, regering en machten, uw naam
Als je bent vergeven en als je bent verlost, zing je lied voor eeuwig voor het land. Amen. Als je leeft in vrijheid, door Jezus bloed gekocht, zing je lied voor eeuwig voor het land. Zing je lied voor eeuwig en amen. In de hemel vliegt heilig, heel de schepping zingt. Heilig, u bent hoogste Heer. Heilig, voor altijd heilig. Heel uw volk zingt uit. In uw volk zingt uit. Heilig, wat uw majesteit. Heilig, u bent voor altijd. Heilig, voor altijd heilig. Uw naam is de hoogste. Uw naam is de hoogste. Uw naam is de grootste. Uw naam staat altijd bovenaan. Amen. Halleluja. Alle tronen en krachten, regering en machten. Uw naam staat altijd boven. Halleluja. Uw naam is de hoogste. Uw naam is de hoogste. Uw naam is de grootste. Uw naam staat altijd bovenaan. Amen. Alle tronen en krachten, regering en machten. Uw naam staat altijd bovenaan. In de hemel vliegt heilig, heel de schepping zingt. Heilig, u bent hoog. Amen. Halleluja. Heilig, voor altijd heilig. Heel uw volk zingt uit. Amen. Heel uw volk zingt uit. Heilig, voor uw majesteit. Heilig, u bent voor altijd. Heilig, voor altijd heilig. U bent voor altijd. Heilig, voor altijd heilig. Voor altijd heilig. Voor altijd heilig. Halleluja. Amen. Prijs de Heer. Bapak terima kasih. Kami naikkan pujian dan syukur kepada Tuhan. Vader, wij danken u, geven u de
dankzegging, Sebab Tuhan baik. want u bent goed. Tuhan yang sudah menuntun kami U de Heer die steeds ons di leven leidt. sepanjang tahun In 2024 het ini. afgelopen jaar 2024. Dan saat ini kami akan meninggalkan tahun 2024 dan masuk ke dalam tahun yang baru. En op dit moment willen wij het oude jaar 2024 verlaten en het nieuwe jaar binnengaan. Kami percaya Wij geloven, kasih Tuhan tidak pernah berubah. uw liefde zal nooit veranderen. Seperti Tuhan tolong kami di tahun ini. Zoals u ons hebt geholpen in het afgelopen jaar. Di tahun yang baru pun kami percaya Tuhan pasti menyertai kehidupan En dan kami. ook in het nieuwe jaar geloven wij dat u, Heer, zeker ons zal verder leiden. Bapa, terima kasih. Vader, wij danken u. Kami mau mendengarkan pesan firman-Mu We willen naar de boodschap van uw woord horen. untuk menjadi bekal dalam kehidupan kami. En dat het ons ook houvast geeft Memasuki tahun yang baru ini. om het nieuwe jaar binnen te gaan. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus. In de naam van onze Heer Jezus Kami Christus siap untuk mendengarkan firman. zijn wij bereid om naar uw woord te horen. Haleluya. Haleluya. Amin. Amin. Amen. Puji nama Tuhan, saudaraku Prijs de sekalian. naam van de Heer, lieve broeders en zusters. Tinggal beberapa jam lagi kita akan meninggalkan tahun yang lama En we hebben nog een paar uren en we zullen het oude jaar afscheid nemen. dan kita segera masuk di tahun yang baru. En wij willen graag ook het nieuwjaar binnengaan. Ada pesan Tuhan yang Tuhan taruh dalam hati saya De boodschap van de Heer heeft de Heer in mijn hart gelegd. untuk seluruh jemaat Tuhan. Voor het hele volk van God. Pesan Tuhan yang saya mau sampaikan adalah En de boodschap van de Heer dat ik aan u wil doorgeven. biarlah memasuki tahun yang baru. En dat wij het nieuwe jaar binnen zullen gaan. Kita semua harus memiliki semangat yang baru. En dat we een Haleluya. nieuwe spirit moeten hebben. Semangat yang baru. Haleluya. Nieuwe spirit. Nah, di dalam Filipi 4 ayat yang En ke-13. we willen lezen in Filippenzen 4 ayat yang ke-13. Filippenzen 4 vers Di 13. sana dikatakan oleh firman Tuhan, Zo wordt er gezegd in Gods woord. segala perkara Alle dingen dapat kutanggung di dalam Dia vermag ik in hem. yang memberi kekuatan kepadaku. Die Haleluya. mij kracht geeft. Nah, Halleluja. biasanya saudaraku, Gewoonlijk broeders en zusters. memasuki tahun yang baru Nieuwe jaar binnen te komen. identik dengan sukacita dan harapan. Wordt verbonden met de hoop en de blijdschap. Karena sebuah awal yang baru Want wanneer wij een nieuw start weer maken. itu adalah sesuatu yang saudara dan saya nanti-nantikan. En dat is iets wat u en ik verwachten. Nah, dimasuki tahun 2025 ini, En dat die nieuwe jaar 2025. pastikan bahwa kita akan merasakan suasana yang berbeda. En dan mogen we ook voelen of ervaren dat er een nieuwe sfeer moet zijn. Nah, di tahun yang lama kita sudah lewati bersama. En 2024 zijn samen doorheen gegaan. Baik mengalami keadaan yang sedih atau duka cita, En zowel in de verdrietige tijd, maupun of verdriet, juga mengalami keadaan yang penuh dengan sukacita. maar ook momenten waarin wij blijdschap hebben. Mungkin di tahun yang lama kita mengalami kurang keberuntungan. En misschien in het oude jaar hebben we niet zoveel winst verkregen. Tetapi kita percaya di tahun yang baru ini, Maar we geloven in het nieuwe jaar kita akan memiliki keberuntungan yang datang daripada Tuhan. zullen wij meer winst verkrijgen van de Heer. Nah, melihat semuanya ini saudaraku, En als we naar al deze dingen kijken, Ja. broeders en zusters, tahun di mana kita belum mengerti tahun 2025 ini. 2025, wij begrijpen niet wat er nog zal komen. Belum mengetahui apa yang akan terjadi. En wij weten ook niet wat er allemaal zal gebeuren. Tetapi saya akan memberikan firman Tuhan, menyampaikan firman Tuhan. Maar ik wil aan u Gods woord doorgeven. Supaya kita memiliki semangat yang baru di dalam memasuki tahun yang baru. Zodat we een nieuwe spirit, een nieuwe drijfkracht zullen hebben voor het nieuwe jaar. Nah, apa pesan Tuhan buat kita? Wat is de boodschap van de Heer voor ons allen? Kita harus bersiap-siap. Wij moeten klaarstaan. Kalau saudara dan saya memiliki semangat yang baru dari En Tuhan, als u en ik nieuwe zin, nieuwe drijfkracht
ontvangen van de Heer, maka Tuhan akan memberikan kesempatan yang baru buat kita. en dan Haleluya. zal de Heer aan ons allen ook nieuwe gelegenheid geven. Halleluja. Sekali lagi saya mau tekankan di sini. Nogmaals wil ik hier Biarlah benadrukken saudara dan saya memasuki tahun yang baru, memiliki semangat yang baru dari Tuhan. dat wij, u en ik, een nieuwe jaar binnengaan met nieuwe drijfkracht of spirit van de Heer. Karena apa? Karena kita percaya Want waarom? Wij di tahun geloven yang baru Tuhan akan memberikan kesempatan yang baru buat kita. dat in het nieuwe Haleluya. jaar dat de Heer ons gelegenheden geeft. Nah, di dalam Halleluja. Efesus 5 En we willen iets lezen in Efeze hoofdstuk 5, ayat yang ke-16, vers 16. firman Tuhan berkata demikian Gods woord zegt ons het volgende. mengenai kesempatan yang baru ini. We hebben over de nieuwe gelegenheid. Dan pergunakanlah waktu yang ada. En maakt van de gelegenheid nuttig. Karena hari-hari ini adalah jahat. Want de dagen zijn kwaad. Di dalam terjemahan yang lain dikatakan, In de andere vertaling zegt, gunakanlah sebaik-baiknya kesempatan yang ada padamu. en Haleluya. gebruik of benut zo goed mogelijk de gelegenheid die voor u zal komen. Karena masa ini adalah masa yang jahat. Want deze tijd zijn kwade dagen. Jadi saya percaya saudara, En ik geloof di daarin. setiap musim kehidupan Tuhan selalu memberikan kesempatan buat kita. In elk seizoen geeft God ons ook steeds zijn gelegenheid. Kesempatan itulah yang Alkitab katakan di mana saudara dan saya harus menggunakan sebaik-baiknya. En de gelegenheid, de Bijbel zegt tot ons allen, dat wij die gelegenheid nuttig maken, zo goed mogelijk. Kesempatan untuk beribadah kepada Tuhan. Ook gelegenheid, de tijd om God te dienen. Kesempatan untuk menyembah Tuhan. Ook de gelegenheid om God te aanbieden. Kesempatan untuk bersekutu dengan Tuhan. De gelegenheid om gemeenschap met God te zoeken. Kesempatan-kesempatan itu selalu Tuhan memberikan kepada kita. Die gelegenheden of die tijden geeft God steeds in ons levens. Dan kalau kita menggunakannya dengan En sebaik-baiknya, als we alles zo goed mogelijk zouden benutten, saya percaya kesempatan yang Tuhan berikan itu akan merubah kehidupan ik kita. geloof dat we de gelegenheid die God geeft, zal ook alles in ons leven daardoor veranderen. Akan menuntun kehidupan saudara dan En saya het zal uw leven en mijn leven verder begeleiden. untuk berjalan dari iman datang kepada iman. Dat is van lopen van geloof tot geloof. Dari kemenangan yang satu kepada kemenangan yang lebih besar. Ene overwinning naar de nog groter overwinning. Semuanya itu diberikan Tuhan dalam kehidupan En kita. alles geeft God dat ook in onze Itulah leven. sebabnya saudara dan saya harus semangat. En daarom u en ik moeten zin hebben. spirit Kenapa? hebben. Karena Tuhan selalu memberikan kesempatan yang baru buat kita. Waarom? God geeft ons steeds nieuwe tijd, nieuwe gelegenheid. Nah, di dalam Alkitab kita melihat ada beberapa contoh. En in de Bijbel vinden wij ook een paar voorbeelden. Orang-orang yang memiliki kesempatan Mensen waarvan we zeggen dat ze de gelegenheid krijgen. sehingga ketika mereka melakukannya dengan sebaik-baiknya, Zodat toen zij daarna de gelegenheid zo goed mogelijk hebben benut. maka mereka meraih keberhasilan, keberuntungan, kemenangan. Zo hebben zij ook succes behaald, winst verkregen, overwinning. Tetapi juga Maar ook, Alkitab juga mencatat de Bijbel vermeldt ook ada orang-orang yang diberikan kesempatan oleh Tuhan dalam hidupnya. dat God ook aan hen zoveel gelegenheid en tijd heeft gegeven. Mereka tidak meresponnya secara positif. En dat ze daarop niet op een positieve manier mee zijn omgegaan. Mereka meremehkan kesempatan yang daripada Tuhan En itu. zij hebben de gelegenheid of tijd van God niet als belangrijk gezien. Sehingga apa yang terjadi dalam kehidupan mereka? En wat is er daarna in hun leven gebeurd? Mereka mengalami kegagalan dalam hidup mereka. En dat zij daarna falen of mislukking daardoor hebben meegemaakt. Nah, kita lihat dulu orang-orang yang menyia-nyiakan kesempatan dari Tuhan. En wij willen eerst samen gaan onderzoeken of bekijken al die mensen die de gelegenheid of tijd van God hebben vergooid of gekwist. Esau.
Esau. Esau kita tahu saudaraku. We weten het over Esau, broeders en zusters. Esau memiliki hak kesulungan. Esau had het eerste geboorterecht. Tetapi karena Esau memandang rendah hak kesulungan itu, Maar omdat hij het eerste geboorterecht minacht, of sehingga veracht, dia menjualnya kepada Yakub. zo heeft hij dat juist verkocht aan Jacob. Sehingga hak kesulungan itu sudah menjadi milik Yakub karena dijual oleh Esau. Daarna het eerste geboorterecht ook aan Jacob werd verkocht door Esau. Dan apa yang terjadi dalam kehidupan Esau, saudaraku? Wat lezen wij of wat weten wij over het leven van Esau? Alkitab berkata dalam Ibrani 12 ayat yang De ke-17. Bijbel zegt ons iets daarover in Hebreeën. Ibrani 12 ayat 16 dan 17 saja. Hebreeën hoofdstuk 12 vers 16 en 17 Di alleen. sana dikatakan, janganlah ada orang yang menjadi cabul atau yang mempunyai nafsu yang rendah seperti Esau. Laat niemand een hoerierder zijn of onverschillig. Yang als menjual hak kesulungannya untuk sepiring makanan. Die zijn eerste geboorterecht verkocht voor een spijze of voor een bord eten. Sebab kamu tahu Want u weet bahwa kemudian ketika ia hendak menerima berkat, dat hij later, toen hij toch de zegen wilde ontvangen of erven, ia ditolak. hij afgewezen werd. Ia tidak memperoleh sebab ia tidak memperoleh kesempatan. Lihat. En daar staat het in een andere vertaling, want toen vond hij geen plaats voor gelegenheid. Untuk memperbaiki kesalahannya. Zo ook dat hij dat wilde verbeteren daarin. Sekalipun ia mencarinya dengan mencucurkan air mata. Hij werd afgewezen, Ja, zodanig. want toen vond hij geen plaats voor berouw, hoewel hij het onder tranen zocht. Jadi Leest u kita dat? lihat ada orang-orang yang diberikan kesempatan oleh Tuhan. Ja, eigenlijk iedereen krijgt tijd van God of gelegenheid. Tetapi Esau memandang rendah. Maar Esau heeft dat als onverschillig daarmee omgehandeld. Dia menganggap bahwa kesempatan itu tidak berguna bagi hidupnya. En hij dacht bij zichzelf dat die tijd of gelegenheid niet nuttig voor hem betekende. Sehingga apa yang terjadi, saudaraku? En wat is er daarna gebeurd, broers en zusters? Esau ditolak. Esau werd afgewezen. Dia gagal dalam hidupnya. Hij werd verworpen, hij faalde in zijn eigen leven. Tentu kita tidak mau hal ini terjadi dalam kehidupan En kita. zeer zeker, natuurlijk wilden wij dat ook niet zoiets ervaren in ons eigen leven. Itulah sebabnya firman Allah berkata, En daarom Gods woord zegt, Tuhan akan memberikan kesempatan yang baru di tahun yang baru ini. de Heer wil aan ons allen een nieuwe gelegenheid, een nieuwe tijd geven. Dan pergunakanlah itu sebaik-baiknya. Maar gebruik die tijd of gelegenheid ten goede. Dan kalau kita melihat juga orang-orang yang menggunakan kesempatan yang daripada Tuhan. En wij kunnen ook lezen over mensen die de tijd of gelegenheid van God zo goed mogelijk hebben benut. Esther. Esther. Kita tahu Esther itu anak yatim piatu, saudara. We weten misschien dat Esther was eigenlijk een weeskind. Ya, dia dirawat oleh omnya, Mordekai. Ze had geen ouders meer en op jonge leeftijd werd zij al opgevangen of aangenomen door Mordechai, haar oom. Ya, jadi kita lihat saudaraku, Dus we lezen dat, broers en pada zusters. satu ketika Op een gegeven moment Raja Ahasiweros hendak mau mencari seorang permaisuri bagi dirinya. dat de koning van Ahasveros een vrouw wilde zoeken voor hemzelf. Dan Mordekai menyuruh Esther En hij wilde een koningin zoeken en Mordechai heeft Esther geboden untuk mau mencalonkan diri, mendaftarkan dirinya om zich daarvoor op te geven. menjadi permaisuri bagi Raja Ahasiweros. Als koningin tot koningin voor de koning Ahasveros. Di dalam Esther 2 ayat 18 di sana Wij dikatakan, kunnen iets er ook over lezen in Esther. Esther 2 ayat 18. Esther 2 vers 18. Di sana dikatakan, Daar saudara wordt oleh iets gezegd, firman broers en Tuhan. zusters.
Esther 2 ayat 18. Esther 2 vers 18. Kemudian diadakanlah oleh Baginda suatu perjamuan bagi semua pembesar dan pegawainya. Toen richtte de koning een groot feestmaal aan voor al zijn vorsten en dienaren. Yakni perjamuan karena Esther. Lihat, Het saudara. feestmaal vanwege Esther. Ja. Leest u dat? Jadi Tuhan bekerja di sini. Dus hierin lezen wij dat God hierin meewerkt. Saya percaya hati raja itu dibentuk oleh Tuhan. En ik geloof dat de koning daarin ook werd gevormd in zijn hart door God zelf. Sehingga pilihan itu jatuh kepada Esther, seorang anak gadis yatim piatu. Zodat de keuze op de vrouw Esther was en eigenlijk een weeskind van vroeger. Itu adalah kesempatan besar yang dialami oleh Esther. En dat was de gelegenheid, de grootste gelegenheid voor Esther. Dan Esther harus menggunakan kesempatan itu sebaik-baiknya. En Esther begreep dat zij die gelegenheid zo goed mogelijk moest benutten voor haar leven. Dan kita tahu bahwa Allah turut bekerja En wij weten daarna dat God daarin ook heeft meegewerkt. untuk mendatangkan kebaikan Ten goede voor haar. bagi seorang Esther ini. Voor Saudara. een persoon genaamd Esther, broeders en Dari zusters. seorang yang tidak memiliki apa-apa Van een persoon die voorheen niets had. menjadi orang besar, permaisuri dari Raja En Ahasiweros. dat ze daarna eigenlijk alles had. En zo ook tot koningin werd aangesteld door koning Ahasveros. Dari orang yang tidak memiliki apa, dari orang biasa menjadi pembesar, Van saudara. een gewone mens, uit het gewone volk, werd zij een persoon die groot werd. Karena apa? Karena menggunakan kesempatan sebaik-baiknya. Waarom? Omdat zij de gelegenheid of tijd zo goed mogelijk wilde benutten of gebruiken. William Arthur Ward berkata begini, William Arthur Ward die zei, kesempatan seperti matahari terbit. de gelegenheid of tijd moeten wij zien zoals de opkomst van het zonlicht. Jika Anda menunggu terlalu lama, Als u te lang wacht, Anda akan merindukannya. zult u daarna naar verlangen. Jadi saudaraku, Dus broers en zusters, setiap hari di tahun yang baru, Tuhan akan memberikan begitu banyak kesempatan yang akan terjadi dalam kehidupan kita. voor ons allen verwachten we dat wij elke dag ook gelegenheid of tijd zullen krijgen van ons leven. Pertanyaannya saudara, En de vraag is, apakah kita menyadari akan hal itu? beseffen wij dit feit of de waarheid? Nah masalahnya bukan kurang kesempatan, melainkan karena mereka tidak melihat, tidak merasakan bahwa kesempatan itu selalu ada. En het probleem bij ons als mens is dit. Het is niet omdat ze weinig tijd of zo weinig gelegenheid krijgen. Maar wij zien dan niet dat daarin juist de gelegenheid of tijd voor ons moet zijn. Karena Werken. saya percaya En ik geloof hidup ini bukanlah kebetulan. dat ons leven niet toevallig is. Kalau saudara diberikan kesempatan oleh Tuhan untuk masuk di tahun yang baru, En als wij allen door God zelf, dat Hij toelaat dat we het nieuwe jaar in zullen gaan. berarti Dat betekent, Tuhan punya rencana dalam hidup saudara. dat betekent dat God een plan voor u heeft. Tuhan akan memberikan kesempatan-kesempatan yang baru buat hidup saudara. Dat betekent dat God aan u nieuwe gelegenheid of een nieuwe tijd wilt geven. Sehingga saudara menjadi orang Kristen, anak Tuhan yang berkemenangan. Dat Haleluya. u en ik als christen, als kinderen van God steeds overwinning behalen. Orang Halleluja. Kristen atau anak Tuhan yang mengalami keberuntungan. Christenen, kinderen van God, die ook steeds winsten verkrijgen. Kenapa? Waarom? Karena saudara dan saya bisa melihat dan melakukan kesempatan yang Tuhan berikan dalam hidup kita. Want wij zien
dat God ons juist door die tijd en gelegenheid dat geeft. Mari saudaraku, En kom broers en zusters. biarlah kita mempersiapkan semuanya itu. En laten we onszelf klaarmaken, voorbereiden daarvoor. Kita tidak tahu kesempatan apa yang Tuhan berikan dalam kehidupan kita, tapi kita percaya bahwa Tuhan pasti memberikan kesempatan yang Wij baru. weten niet wat voor nieuwe gelegenheden of nieuwe tijd God ons allen wilt geven. Maar we weten en geloven dat God dat zeker aan ons zal geven. Setiap jam, setiap waktu yang Tuhan berikan dalam kehidupan saudara dan Elk saya. tijd en elk uur dat God geeft aan ons. Pergunakanlah itu dengan sebaik-baiknya. Benut nogmaals die tijd of gelegenheid zo goed mogelijk. Bersekutu dengan Tuhan. Allereerst met God een gemeenschap zoeken. Menyembah Tuhan, beribadah kepada En dan Tuhan. willen wij ook God aanbieden, God dienen. Dekat dengan Tuhan. En steeds dicht bij de Heer blijven. Karena yang menentukan hari esok hidup kita Want adalah degene die ons leven bepaalt of de dag van morgen Tuhan. is alleen God. Hanya Tuhan Alleen God yang menentukan hari esok hidup saudara dan hidup. bepaalt onze toekomst. Jadi di tahun yang baru ini saudara, En daarom in het nieuwe jaar, broeders en biar zusters, kita mau semangat. en laten wij zin hebben. Karena kita percaya Want wij geloven, kalau saudara dan saya semangat, als u en ik zin of spirit hebben, selalu Tuhan memberikan kesempatan yang baru buat hidupmu. de Amin. Heer wil Haleluya. ons steeds ook nieuwe tijd of gelegenheid geven. Yang kedua, pesan yang kedua saudaraku. En de tweede punt, broeders en zusters. Yang pastinya di tahun yang baru Tuhan akan memberikan berkat yang baru buat kita. Is dat in het Haleluya. nieuwe jaar de Heer ons zeker nieuwe zegeningen wilt geven. Ada berkat Halleluja. yang baru. Er Haleluya. zijn steeds nieuwe zegeningen Karena voor firman Allah u. berkata, selalu baru setiap hari kasih setia Tuhan. Want Gods woord zegt, Gods liefde en trouw zijn steeds nieuw elke morgen. Kebaikan Tuhan itu selalu baru. En zo ook de Haleluya. goedheid van de Heer zijn steeds nieuw elke morgen. Kita Halleluja. bersyukur di tahun 2024 Tuhan menolong, memimpin dan memberkati hidup En kita. wij zijn dankbaar dat de Heer in het afgelopen jaar 2024 de Heer ons steeds helpt en de Heer ons steeds zegent en ons leidt. Tetapi Halleluja. Tuhan belum selesai dengan hidup kita, Maar de saudaraku. Heer is nog niet klaar met onze leven. Tuhan belum selesai dengan hidupmu. De Heer is nog niet klaar met uw leven. Ada sesuatu yang Tuhan akan kerjakan buat hidupmu. En er zijn nieuwe dingen eigenlijk die de Heer wil bewerken of geven. Nah, salah satunya adalah En één van Tuhan die dingen. akan memberkatimu dengan berkat yang baru. De Heer wil u zegenen met nieuwe zegeningen. Tapi apa pesan Tuhan di sini? Maar wat is de boodschap van de Heer? Yeremia 17 We kunnen lezen in Jeremia 17. ayat 7 sampai ayat yang ke-8. En in vers 7 tot en met 8. 7 tot en met 8. Yeremia 17 vers 7 tot en met 8. Jeremia 17 vers 7 tot en met 8. Di sana dikatakan oleh firman Daar wordt Tuhan, gezegd in Gods woord. diberkatilah, haleluya, En er staat hier, gezegend is de man. orang Haleluya. yang mengandalkan Tuhan, Is de man, de mens die op de Heer vertrouwt. yang menaruh harapannya pada Tuhan. Wiens vertrouwen op de Heer is gevestigd. Ia akan seperti pohon yang ditanam di tepi air. Hij Haleluya. ook zal zijn als een boom aan het water geplant. Yang merambatkan akar-akarnya ke tepi batang air. Die zijn wortels tot aan een beek uitslaat. Yang tidak khawatir dalam tahun kering. En het niet merkt als er hitte komt. Dan yang tidak berhenti menghasilkan buah. Maar welks loof groen blijft. Jadi Die saudara, jaar van droogte geen zorg heeft. En niet nalaat vrucht te dragen. memasuki tahun yang baru ini, Dus broers en zusters, we willen een nieuw jaar intrekken. Tuhan menyediakan
berkat yang baru buat hidup saudara dan hidup De saya. Heer zal ook nieuwe zegeningen klaarmaken, voorbereiden voor uw leven. Tapi kuncinya di mana? Waarin ligt dan de sleutel? Kuncinya adalah De sleutel is, mengandalkan Tuhan. en dat is op de Heer leren vertrouwen. Mengandalkan Tuhan. Op de Heer bouwen. Nah, saya melihat di dalam ayat-ayat yang barusan saja kita baca, En ik kan zien van de versen die wij zojuist hebben gelezen, ada 4 berkat. er zijn 4 zegeningen. Jika hidup saudara dan saya mengandalkan Tuhan. Als u en ik, wij leren op God te vertrouwen of bouwen. Jangan mengandalkan kekuatanmu sendiri di tahun yang baru ini. Bouwt niet op uw eigen kracht of kunnen in het nieuwe jaar. Jangan mengandalkan kepintaranmu. Bouwt ook niet op uw eigen wijsheid of verstand. Jangan mengandalkan kekuatan manusia. Bouwt niet op uw menselijke kracht. Tapi jelas firman Allah mengatakan, Maar duidelijk zegt Gods woord tot ons. biarlah memasuki tahun yang baru, tahun 2025. En dat wij het nieuwe jaar 2025 zullen binnenkomen. Tuhan berkata kepada kita, De Heer spreekt tot ons. andalkan Tuhan. Leert op hem te Mengandalkan vertrouwen. Tuhan. Leert op God te bouwen. Nah, apa yang akan terjadi jika saudara dan saya mengandalkan Tuhan? En wat zal er gebeuren wanneer u en ik op de God willen vertrouwen? Di sana dikatakan, Daar wordt gezegd, ia seperti pohon yang ditanam di tepi air. hij is een boom geplant aan het water. Yang merambat akar-akarnya ke tepi batang air. En die zijn wortels tot aan een beek uitslaat. Ini berbicara memiliki dasar kehidupan yang kuat, saudara. Dit spreekt over fundament of basis wat sterk is, broeders en zusters. Waduh, kita nggak tahu apa yang terjadi di tahun 2025 Want we ini. weten niet wat er allemaal op ons leven zal afkomen of gebeuren van het nieuwe jaar. Kita harus 2025. membangun dasar hidup kita dengan kekuatan yang dari Tuhan. Wij moeten ons eigen fundament bouwen op een sterk basis. Yaitu mengandalkan Tuhan. En dat is op God vertrouwen. Akar berbicara membangun hubungan dengan Tuhan. En de woord spreekt over onze relatie met de Heer. Batang air atau sungai adalah Tuhan sendiri. En het water, of beek, zoals hier staat, spreekt over God zelf. Sang sumber kehidupan. Hij is de bron van ons leven. Jadi orang yang mengandalkan Tuhan adalah Dus mensen die op de Heer vertrouwen zijn, orang yang terus-menerus membangun hubungan dengan Tuhan. zijn mensen die Haleluya. steeds en verder de relatie bouwen met de Heer. Mengenal Tuhan secara pribadi En dat wij God persoonlijk zullen leren kennen. dan mengetahui isi pikiran Tuhan, hati Tuhan. En dat wij leren hoe Gods gedachten zijn of hoe Gods hart is voor ons. Lalu pesan yang kedua di sana dikatakan, En de tweede boodschap daarin. dan yang tidak mengalami datangnya panas terik. Lihat. En dat wij niet eens zullen merken of ervaren dat er hitte is. Yang daunnya tetap hijau. Maar onze bladeren zullen groen blijven. Apa artinya di sini, saudara? Wat betekent hierin, broeders en zusters? Memiliki daya tahan Dat betekent dat yang wij kuat. weerstand bieden of sterke weerstand kunnen bieden of uithoudingsvermogen. Menghadapi tantangan kehidupan ini. Uithoudingsvermogen dat sterk is en te maken met de uitdagingen in het leven. Jadi saudaraku, Dus broeders en zusters, orang yang mengandalkan Tuhan mensen die op God vertrouwen, tidak mudah hancur. zullen niet makkelijk vernield worden. Tidak mudah putus asa. Zullen niet makkelijk vernietigd worden of wanhopig worden. Sekalipun menghadapi keadaan yang sulit dalam hidup. Hopeloos zijn, nee, ondanks dat er moeilijke momenten zullen komen. Mereka tetap teguh dan tak tergoyahkan. Maar ze blijven standvastig, onwankelbaar. Karena akar kehidupannya Want de wortels van hun leven
terhubung dengan Tuhan. hebben Haleluya. verbinding met God zelf. Halleluja. Orang yang penuh semangat dalam hidupnya Mensen die zin of drijfkracht hebben in hun akan leven. terus bertumbuh. Ze zullen steeds groeien. Dia mengandalkan Tuhan. En wij leren op God te vertrouwen. Dia akan kuat menghadapi tantangan En wij kehidupan. zullen sterk zijn. Wij hebben een uithoudingsvermogen met al die uitdagingen in ons leven. Sekalipun di tengah-tengah masa sulit. Alhoewel er moeilijke tijden zullen komen. Lalu dilanjutkan oleh firman Tuhan di sana En dan dikatakan, staat er verder in Gods woord. yang tidak khawatir dalam tahun kering. En die geen angst heeft of kent. Dan yang tidak berhenti menghasilkan buah. En Haleluya. dat zij ook geen zorgen hoeven te maken voor een jaar van droogte. En niet nalaten vrucht te dragen. Apa artinya di sini Wat saudara? betekent dat, broers en zussen? Selalu, haleluya, Steeds en altijd. mengalami Halleluja. penyediaan dari Tuhan. Steeds ervaren wij de zorg of de Haleluya. voorziening van de Heer. Dia Halleluja. adalah Jehovah Jireh. Hij is Jehovah Jireh. Biarlah di tahun 2025 ini, En dat dit jaar 2025. kalau saudara dan saya mengandalkan Tuhan, U en ik op de Heer vertrouwen. saudara akan mengalami berkat yang baru dari Dan Tuhan. zullen u en ik nieuwe zegeningen ontvangen van Dan de Heer. saudara dan saya akan mengalami Jehovah Jireh. En u en ik zullen werkelijk ervaren die God, de God Jehovah Jireh. Tuhan menyediakan. God voorziet. Apa yang tidak ada menjadi ada. God zorgt voor wat er uit het niet zelfs ook tot niet dat er iets tot stand zal komen. Jangan khawatir dalam hidup ini, En laten we saudara. niet steeds zorgen maken. broers en Karena zussen. firman Tuhan sudah mengatakan, En Gods woord zegt dit. yang tidak khawatir, haleluya, Wij hoeven geen zorgen te maken. dalam tahun kering. En zelfs ook niet in het jaar van droogte. Jangan khawatir karena Tuhan pelihara kita. Amin. Wees niet angstig of maakt u geen zorgen, want God zorgt voor ons. Biarlah kita mau katakan di tahun 2025 En dat we allen ook kunnen zeggen voor het jaar 2025 adalah tahun pemeliharaan Tuhan buat hidup is het kita. jaar van Haleluya. Gods zorg, Gods voorziening voor onze leven. Tahun penyediaan Tuhan buat hidup kita. Een jaar Haleluya. waarin God alles voor zal voorzien of zal voorbereiden voor ons. Filipi 4 ayat 19 di sana dikatakan. En er staat ook verder in Filippenzen 4 vers 19. 19. Filipi 4 ayat 19 di sana dikatakan. Filippenzen 4 vers 19 zegt ons iets. Allahku akan memenuhi segala keperluanmu menurut kekayaan dan kemuliaannya dalam Kristus Mijn Yesus. God zal in al uw behoeften naar zijn rijkdom heerlijk voorzien in Christus Jezus. Lihat, Leest u dat? kalau kita betul-betul hidup mengandalkan Als Tuhan, wij werkelijk leren te leven op God te vertrouwen. firman Tuhan berkata, Gods woord zegt dat ons. Tuhan akan memenuhi segala keperluan hidup kita. De God zal ons in al onze behoeften naar zijn rijkdom heerlijk voorzien. Menurut kekayaannya loh saudara. Naar zijn rijkdom. Tuhan kita Tuhan yang kaya. Dus betekent letterlijk, onze God is de rijke God. Dia akan memenuhi kehidupan kita. Hij zal juist ons leven voorzien. Makanya kita kenal lagu lama yang berkata, En daarom kunnen wij jangan kamu khawatir, dat oude lied dat zegt, wees niet bang, maak u geen zorgen. burung di udara dia pelihara. Want voor de vogels zorgt hij ook. Jangan kamu khawatir, Wees niet bang, wees niet bezorgd. bunga di padang dia hiasi. Voor de bloemen, voor de leliën van het veld siert hij, zorgt hij. Jangan kamu khawatir, Laten we niet bang zijn of ons zorgen maken. apa yang kau makan, minum, Wat pakai. we steeds moeten aantrekken of kleden of drinken. Jangan kamu khawatir. Laten we niet steeds bezorgd zijn. Bapa di surga
memelihara. Want de Haleluya. Vader in de hemel Halleluja. zorgt, voorziet Jadi u. tahun Halleluja. 2025 Dus- adalah tahun penyediaan Tuhan Het jaar buat hidup saudara 2025 is een jaar van voorziening voor uw leven. dan buat hidup saya juga. Haleluya. En ook voor mijn leven. Tapi Halleluja. jangan lupa saudaraku, Maar vergeet niet, firman broeders en Allah zusters, juga berkata, het woord zegt dat ook kalau tot ons. kita hidup mengandalkan Tuhan, Als we leren op God te vertrouwen, maka Tuhan akan menjadi pagar perlindungan buat hidup kita. dan zullen we ook God zien Luar biasa. als een hek voor ons leven van Halleluja. bescherming. Tuhan akan menjadi pagar perlindungan buat En hidup God kita, zelf saudara. zal ons leven beschermen, broeders en zusters. Mazmur 91 In Psalmen 91, ayat 1 dan ayat yang kedua. vers Kita lihat. 1 en vers 2. Iya. Willen we samen Mazmur 91 Psalm 91, ayat 1 dan ayat yang kedua, Vers di sana 1 dikatakan en demikian vers bunyi 2. firman Tuhan. zo zegt Gods woord voor ons allen. Orang yang duduk dalam lindungan yang maha tinggi, Want wie in de schuilplaats van de Allerhoogste is gezeten of zit, yang bermalam dalam naungan yang maha kuasa, vernacht of verblijft in de schaduw van de Almachtige, akan berkata kepada Tuhan, hij of zij, ik zal zeggen tot de Heer, tempat perlindunganku mijn toevlucht dan kubu pertahananku, of mijn beschermplaats en mijn Allahku vesting yang aku percaya. is Haleluya. mijn God op wie ik vertrouw. Tuhan Halleluja. adalah tempat perlindungan yang paling aman buat hidup kita, God saudaraku. is de plek, een plaats waar ons allerveiligste schuilplaats is. Karena apapun yang terjadi kalau tanpa seizin Tuhan, Want wat er ook om ons heen gebeurt, maar zonder de toestemming van God, itu tidak akan kena dalam kehidupan dan kita. zal het ons ook geen schade brengen. Dunia boleh huru hara, dunia boleh kacau balau. In de wereld is het onrustig. Tapi Om de wereld Tanpa is seizin Tuhan, chaos. Maar zonder de toestemming van de Heer, itu tidak akan kena kepada kita. het zal ons geen schade Nah. brengen. Karena Tuhanlah tempat perlindungan kita. Waarom niet? Omdat God onze beschermplek is. Ayo, saya mengajak saudara dan saya, kita semua Kom, ik wil u allen aansporen, wij allen. memasuki tahun yang baru ini. Wij willen het nieuwe jaar ingaan. Kita harus memiliki semangat yang baru. Haleluya. En dat wij nieuwe zin, nieuw spirit moeten hebben. Halleluja. Karena di dalam semangat yang baru itu, Want in de nieuwe spirit Tuhan memberikan kesempatan yang baru buat kita. zal God ons ook nieuwe gelegenheid of tijd geven. Di dalam semangat yang baru itu, In de nieuwe zin of spirit Tuhan juga memberikan berkat yang baru buat hidup zal kita. God ons ook Haleluya. nieuwe zegeningen geven. Halleluja. Jangan kita khawatir, jangan kita takut, saudara. Laten we niet bang zijn of ons steeds zorgen maken, broeders en zusters. Kita punya Tuhan. Wij hebben God. Saudara punya Tuhan yang sama. Wij hebben God en u hebt God. Tuhan Yesus Kristus. De Heer Jezus Christus. Dia adalah Tuhan yang setia. Hij is waarlijk de trouwe God. Dan dia berkata, En hij heeft gezegd, aku sekali-kali tidak akan pernah meninggalkan ik kamu. zal u geen zins verlaten. Aku selalu menyertai kamu En ik zal steeds met u zijn. sampai kepada kesudahan zaman. Tot een voleinding van de eeuwen of van de wereld. Mari saudaraku, Kom, broeders en zusters. sedikit lagi kita akan meninggalkan tahun yang lalu. Er is nog een korte tijd dat we in zullen gaan. Een nieuw jaar. Kita akan melihat En wij willen nog meer dingen tahun zien. yang baru ini. En zo ook in het nieuwe jaar. Kemuliaan Allah lebih besar lagi. En dat de heerlijkheid Amen. van God zichtbaar, Amin. Mujizat Tuhan nog lebih besar meer lagi. zichtbaar zal zijn. En ze ook nog meer wonderen Lebih dekat zichtbaar dengan zijn. Tuhan. Maar laten we steeds dichter en dichter Hidup voor God bersekutu komen. dengan Tuhan. En dat we steeds één gemeenschap van God willen zoeken. Lebih berserah, bersandar kepada Tuhan. En dat we leren meer en meer
op God te vertrouwen of bouwen. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van de Heer. Saya sebagai hamba Tuhan, sebagai gembala sidang Ik als dienaar van de Heer, als voerganger, dari jemaat PCF Ebenezer di Nijmegen, als de kerk van PCF Ebenheiser in Nijmegen, mengucapkan selamat menyongsong tahun yang baru wilt u toewensen een gelukkig nieuwjaar. kepada seluruh jemaat Tuhan, Gezegend nieuwjaar voor al het volk van God. umat Tuhan di mana saja mereka Maar berada. ook Gods volk, waar dan ook. Percayalah saudaraku, Geloof daarin, Tuhan broeders. selalu menyertai hidup De saudara Heer is steeds met uw leven. sampai selama-lamanya. Tot in de eeuwigheid. Puji nama Tuhan. Prijs de naam van de Heer. Mari kita mau berdoa kepada Kom, Tuhan. laten we samen bidden. Bapa, terima kasih Vader, wij danken buat u firman-Mu. voor uw woord. Sedikit lagi kami akan meninggalkan tahun 2024. En met nog een korte tijd, een paar uren, dat wij het 2024 zullen verlaten. Dan kami akan masuk Maar we willen binnengaan di tahun yang baru in het nieuwe jaar. 2025. 2025. Kami tidak tahu apa yang terjadi nanti. Wij weten niet wat er zal komen, wat er zal gebeuren. Itulah sebabnya firman-Mu berkata, Daarom, uw woord zegt tot ons. di tahun yang baru ini kita harus, saudara dan saya harus memiliki semangat yang baru daripada Tuhan. Dat wij allen een nieuwe jaar, een nieuwe zin met drijfkracht van de Heer verder zullen moeten gaan. Sehingga kita mengalami kesempatan yang baru. Zodat we ook steeds nieuwe gelegenheid of tijd zullen krijgen. Berkat yang baru. Maar ook nieuwe zegeningen. Dan lebih Ontvangen. mengandalkan Tuhan. En meer op God te leren vertrouwen. Terima kasih Tuhan Yesus. Wij danken u. Terima Heer kasih Jezus. Tuhan. Wij danken u. Kami mengucap syukur buat Wij firman-Mu danken u voor uw woord. yang menguatkan kami. Dat ons versterkt. Janji-janji-Mu Voor uw beloften. yang tidak pernah berubah. Die nooit zijn veranderd. Dulu, sekarang, bahkan sampai selama-lamanya. Vroeger niet, vandaag niet en tot een Roh Kudus eeuwigheid tolong niet. kami. Heilige Geest, Roh help Kudus ons allen. pegang tangan kami. Heilige Geest, houd onze Roh handen Kudus vast. pimpin kami. Heilige Geest, leid ons verder. Berjalanlah di depan kami. Loop voor ons uit. Terima kasih Tuhan. Wij danken u, Terima Heer. kasih materaikan firman-Mu Wij danken u, verzegel uw woord dalam setiap hati-hati kami. in ons hart. Saudaraku, Broeders en zusters, sekarang waktunya. nu is de tijd. Terimalah berkat dari Allah Bapa. Ontvang de zegen van de Hemelse Cinta Vader. kasih daripada Tuhan Yesus En de Kristus. liefde van onze Heer Jezus Christus. Dan persekutuan Roh Kudus En gemeenschap door zijn Heilige Geest. menyertai hidup saudara dan Die saya. is met u en mijn leven. Mulai hari ini, Te beginnen vanaf vandaag. besok, Maar ook morgen. bahkan sampai Maranatha, Tot Maranatha. Tuhan Yesus De datang Heer kembali. Jezus terugkomt. Dalam nama Tuhan Yesus In Kristus, de naam van onze Heer Jezus Christus. kami sudah berdoa Hebben wij dan gebeden. siap En we zijn klaar untuk memasuki tahun yang baru ini. om het nieuwe jaar binnen te gaan. Haleluya. Halleluja. Amin. Amin. Amen. Sekali Amen. lagi saudaraku, Nogmaals, broeders en saya zusters. mengucapkan Ik wens u selamat allen tahun baru een gezegend nieuwjaar. 2025. 2025. Tuhan selalu menyertai De kita. Heere is steeds met ons allen. Amin. Amen. Biar yang berkesudahan, kasih setiamu Tuhan, selalu baru rahmat-Mu bagiku. Hari berganti hari, tetap kulihat kasih-Mu, tak pernah berakhir di hidupku. Katakan sama-sama, Tuhan Yesus
Halleluja. Puji Tuhan. Prijs de Heer.